Ik ook een meneer die had verteld over oeleboeren. En dan zie je een huid waar een juf van is. Op een gegeven Op een keer toen hier moesten Jan en de juf van is, die kwamen toen de hele tijd de bank optillen. En dan moesten we daarop zitten. En toen kwam de juf bij de duwen en dan ging dat in en we hebben nog kaatsen. En nog een douche. En er was nog een douche.